Hier in het bos, met het koninghert en zijn lakai, is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed, dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haase. Ophelia. Ja, oh ja. Nou, Ophelia. Ha! Ja, ja. Zeg, koning, hè? Hier op het skaatboete. Zeg, wat ik daar op het skaatboete. Ja, zeg nog even uit, Westerrenst, ja. Ja, ik zeg toch uit. Ik heb toch eigen. Ja, nou ja, sorry. Ik ben een beetje zenuwachtig. Oh. Werkimberugje van Ophelia. Van waar? Oh, van Ophelia. Tjug. Is ze net prachtig? Mwah. Oh, nou ja, ik ga haar een bericht gestuurd en dat ik er graag zien wil, hè. Ze reageert maar net. Oh, je bent verelen. Je bent verliefd. Ja, wis. Ja, wis. Ach, als ik zo leven, ze doen ze het zo stilvol, hè. Zo van, oi, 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 oi. Snot raasje. Zo doen ze oors nooit. Ken je dan tutsen? Dat hoop je, ik wil ja. Oh, nou. Oh, Harry, ze wil mij, ze wil mij, ik wil Sam. Wacht je, is Harry, zal ik de roze cape om dan? Ja, doe maar. Liefde en tutje. Isabella! Isabella! Ik had droog. Ja, maar Isabella... Ja. Nee. Maar ik ga een vraag. Ik had droog. Ja, maar... zeg, Isabella... Ik had droog. Hast du volgens maar in mijn tute? Wat? Als du volgens mij in mijn tute hast. Ja, wees. Ja. Oh, mijn snipsnap. Oh, ja. Dan gaan we zo lekker tutje pjatsen en vrijen bij weg. Ja. Maar echt weer? Maar dat is toch vies? Oh, nee. Als het verelen bent en wat ouder als je bent, oh, dan vind je dat fijn, ja? Ja. Maar hoe moet dat dan? Nou, de paks mekaar zo lekker beet en dan ijs mekaar wat over het lichaam en zo. En nou, dan kun je tongtoetsen. Oh, stop. Tongtoetje? Ja. Oh, jakkie bakkie. Oh. Ja, snip. Wees zo lief, hè? Koning Hert Ja? is verelen. Ja, hij is verliefd op Hert Ophelia. Oeh. En is zij dan ook op hem? Ja, dat weet ik net. Zal ik het hem vragen? Ja, dat is goed. Ja. Ja, doe maar. Ja. Oké. Spannend. Stomme Ophelia. En
Ze vindt me net leuk nog. Wat is jou? Ze vindt me net iets echt leuk. Snottergaasje. Maar hoe kan dat nou? Nou, net hier vindt mij echt leuk. Ja, maar alle beesten van het bos, die horen van jou. Ja, de hin en de hassen en de stiekelbagen. En ik? Ja, maar dat is toch net hetzelfde? Oh, stop. Jo hebben echt geluk, hè? Hoe dat zo? Nou, ik had er even zoren. Oh, nou toch, hè? En al dat vrijen en dat tongtuutje. Nee, dat liep het me maar neer. Dat is hier dan net fijn. Nee, en nou hoeg je dat dus echt net te dwaan, maar dat gekke hert Ophelia. Ja. Ja, maar dat wil ik nou krek zo graag. Apatje. Tongtuutje. Heel apart. Zal ik eens nog een lekker kopje thee van jou zetten? Ja, doch dat maar, Harry. Tegen dank, Harry. Ja, nou, toch ik dat, hè? Ja. Tongtuutje. Is hij nou hier om